Ja, dat denk ik zoeken al uitskopen, ja, zie. Hier was het blijken, maar haastens. Ja. Wat ben je me ontwaan? Wij binnen tulpen, nooitje op virus en dwalingen. Dat binnen de orensoorten die erin zitten. En hoe liep het dit hier? Virus liep het heel goed. En dwalingen ik wel, maar als je dwalingen is, als zelfde boel vooral troken griemd heeft, maar lietse pitjes en zo, maar dat liep het nee. Voor de rest ben ze qua virussen en zo en dwalingen is het goed gezond. Dit is ik een virus. Tulpen. TBV nemen ze dat, dus gewoon een tulpenvirus. En dat is knappen zo. En dan krijg je een beetje vergif dat de bal dicht. Ben de Dutch, kijk veel Dutch daar? The wrong one we put out. Virus. Je bent echt een attractie. Ja, maar dat is altijd om dit iets aan. Dus daar zullen we net zo'n bot mee van op, hè? En vooral dat ze nou, omdat ze hier nou onder dik stingen. Dus, Want hoeveel toeristen komen hier wel naar Del? ja, ik houd het net bij. Toen mijn dochter en zo'n wat liefst en zo'n wel, we kunnen wel bij zitten. En elke foto een euro vrij. Dan hebben we best een dooi. Is dat ik leuk? Oh ja, nou ja, dat jij erbij. Het valt je in mooi als natuurlijk de belees en de keukenhof, dat is het helemaal een gekke boel. Maar ja, keer die jij erbij. We willen dat spul ik graag even keerpje. Dus ja, de mensen zijn net enthousiast binnen en dan keerpje ze dik net. Dus, Nou zie je gewoon al je prachtig mooie kleuren, maar dit plaatsje dat verdwijnt dadelijk weer. ja, de eerste die gaan denk ik morgen, gaan de kop maar al, de eerste. Die achtersteen van de reden, die gaan er al. En deze dat zal begin volgende week worden. En waarom had ze er al? Dan, eerst dan krijg je de siert op. En dan gaat de energie voor een groot deel naar het siert daar. Naar de blom. En nou, dat mag eigenlijk naar de bal dan, want we hebben van deze steen al even voor de bal.